Vier dagen lang wandelen door Sint-Oederode en de kerkdorpen. Dat deed een grote groep deelnemers tijdens de avondwandelvierdaagse van OLAD, die deze week van dinsdag tot vrijdag plaatsvond. De organisatie kijkt terug op een geslaagd evenement. De laatste dag van de avondvierdaagse in Sint-Oederode. Hoe is het geweest? Ja, de eerste dag was regenachtig, maar daarna, ondanks de voorspellingen, toch eigenlijk droog. We hebben wel heel veel problemen gehad met de route, omdat er al heel veel water stond. We hebben verschillende routes moeten omleggen, vooral de eerste dagen. Wij hebben dan met name dit jaar meer te maken met het water. Hè? Dat is een spelbreker. Ja, dat heeft heel veel extra werk gekost. Want je moet voorstellen dat er op een pad, gewoon een asfaltpad ergens of een zandpad, ja, staat zoveel water op, kun je die kinderen niet doorheen sturen. Dus de jongens die routes gemaakt hebben, die zijn al weken bezig om iedere keer te kijken of het nog begaanbaar is en of ze eventueel moeten veranderen. En vandaag hebben we de eerste keer dat de routebeschrijving klopt, dat zo ze hem opgeschreven hebben. Als je naar gisteravond keek, was nummer 1 tot nummer 10 was niet bruikbaar, stond onder water. En zo hebben we het. Wat vonden de deelnemers zelf van de avondwandelvierdaagse? En welke dag vond je het mooiste, vond je het fijnste? Gisteren. En waarom? Omdat ik toen de hele tijd langs mijn vriendje loopt. Oh, en wie heb je vandaag meegenomen? Papa. Wel gelukkig meer deelnemers dan vorig jaar, zelfs ook op die eerste dag. Dus daar waren we heel blij mee dat er toch heel veel deelname is. En ja, dat is altijd leuk, hè. De kinderen die vinden het leuk, ook de puzzeltochten en ja, het wandelen in de natuur. Afgelopen dinsdag hadden we er 690. Sorry. En het jaar daarvoor hadden we er zo'n 120 minder, dus we zijn echt wel dik tevreden. Sommige mensen kwamen zelfs vanuit andere delen van het land naar Rooi om mee te doen. Of deden mee met een bijzonder doel. Hoeveel dagen heeft u gewandeld? Vier. Alle vier. Vier. En welke was de mooiste route? Oh, ik vond ze allemaal mooi. Want ik ken hier de omgeving niet. Dus ik vond ze allemaal mooi. Waar komt u vandaan? Ik kom uit het Gooi. Oh, en dan helemaal in Sint-Oederode wandelen? Ja, ik logeer bij mijn dochter. En jij? Ik heb vandaag een hele weg meegelopen, maar één keer was ik niet mee geweest. Eén keer niet? Nee. Toen had ik last van mijn hak. Ja. En nu van meteen. Ik doe mee met een speciale missie. Ja, ik wandel natuurlijk al een tijdje vanaf april. Hè? 20 kilometer in de week. Dat wil ik 20 weken lang doen. En dan kwam de avondvierdaagse langs. Dat was natuurlijk een ideale gelegenheid om daaraan mee te doen. En dat doe ik eigenlijk om aandacht te vragen voor Stichting Eigen Sleutel. Stichting Eigen Sleutel. Prima. Ja. Ja, heel mooi parcours. Ja, en tegen verwachting een goede weer. Volgend jaar weer? Ja, ik ook.